Ik voel me eigenlijk best oké. Ja, het is spannend, dat is een beetje de eerste schooldag, maar ik ben eigenlijk wel blij dat ik gewoon weer terug naar het werk kan komen. Ja, want waarom keert u eigenlijk terug na 2 jaar afwezigheid? Ja, ziekte. Dat is ziekte. Ziekte, zegt? Ja, dat zeg ik, dat zegt de dokter, dat is ziekte. En ik ben blij dat ik toch nog tijd heb om terug te keren. Ik vind als je aangesterkt bent, wat de mentale welzijn ook is van een mens, dan moet je best zijn om terug te keren. Je best doen om terug te keren, dat is wat ik vandaag heb. Maar voelt dat niet raar om hier zo terug te komen, terwijl iedereen u toch eigenlijk vreemd bekijkt? Wie bekijkt mij vreemd? Ik heb nog niemand gezien. U weet wat ik bedoel. Ik weet niet, vertel mij, wat bedoelt u? Dat u toch op de politiek op een bepaalde manier beschadigt? Vertrouwen in de politiek? Ik denk dat ik heel veel vertrouwen had van de mensen. En dat dat vertrouwen mij inderdaad is op een gegeven moment afgenomen door heel veel zaken waar ik mij nog niet tegen heb kunnen verdedigen. En dat komt in de toekomst. En ik garandeer u dat mij dan zeker zal horen. En u blijft ook onschuldig pleiten daarin? Excuseer? U blijft ook onschuldig pleiten daarin? Ik blijf vandaag vooral wachten op het einde van het onderzoek. Ik kijk daar enorm hard naar uit.